Ik zoek even daarheen. Ja. Doei. We hier namelijk een... Oh ja, trouwens leuk dat je mee wil sjoggen naar deze video. Ik hier een brief hier in de brievenbus. Maar die weer nog voor de oude huurders van dit pand. Hé, dat is green trouwens. Die weer nog van de oude huurders van het pand. Dus ik nog even naar de oude huurders stap brengen. Want er is een uitzendbureau in het pand waar we nou in zitten. En die ben dus verhuizen naar de Sophiastraat. Of de Lange Marktstraat is het volgens mij. Hè? Nou goed, dan moet de brief even heen. Dus die breng ik nou daar even heen. Ja. Ja. Dus kijk of ik achtervolgers als ik maar de chance zag. Hoi. Kijk of ik achtervolgen, ja. Maar ik wil niet achtervolgen. Nou ja, eigenlijk wel een soort van achtervolgen, want achter me rent wel niet. Maar achtervolgen die me dan, of ik kan wel even vreden. Ik kan wel even vreden degene die me achtervolgt. Die rent wel achter me jongens, hè. Die komt nou hier een beetje bij mijn schouder bij. En dan zit hij de hele dag achter me jongen. Dus, hoi, maak je dat vreden? Ja. Achtervolgens doe je? Nee. Oh nee? Nee. Oh, oké. Nee, best. Dan weet ik het even. Want... Ja, wat zeil die al door natuurlijk, hè? Je weet het niet. Hoi. Oh, even trokken neer, ja. Nou, goed om te weten dat ik in ieder geval net achtervolgen wil. Aan de voorkant. Dat zei ze dan paranoia, hè? Dat is dan, hoe noemen ze het, achtervolgingswaanzin. Dan had ze telkens het idee dat het achtervolgen was. Dat is paranoia. Misschien wil ik wel paranoia. Dat zou wel onderscheren wezen. Zo, nou ja, je weet het net, hè? Zult zien. Goeiedag mevrouw. U zit in op reis? Nee hoor, ik ben net aangekomen. Oh, je bent in Oorkaan? Oh. Je bent net aangekomen, zeg je? Ja. Oh, Ja. Nou mooi. Ja. Ja. Aangekomen in Leeuwarden. Ja. Dat is toch mooi? inderdaad, Ja. Ja, u wilde graag naar Leeuwarden toe? Uitstapje met een vriendin. Oh, zo, oké. Nou ja, Ja. veel plezier dan maar. Ja. Oké. Hoi, dankjewel. Ja. Ze weer zijn heen rennen. Hier hebben we nog een palmboom hier. Is dat wat palmboom hier? Zo mooi waar is het nog ik ben net. Dat is ook mooi waar is het in het algemeen echt net zo denken. Maar blijkbaar is het wel waarom genoeg om je palmboom te hebben. Zo hier al. Een soort van ja, een soort mediterrane ja, iets. Oh, zo, dat is van Jehovah's. Jehovah's ben het van mij toch? Ik denk echt zo vrede. Ik denk echt zo vrede, zo mooi werden. Nou, weet ik, daar ga ik gewoon niet zin in eigenlijk. Goeie. Hoi. Nee, dat is niet waar. Ik doe een filmpje. Ja, sorry. Maar, Oh ja, zei oké, ja? Ja, ik weet net, ik dacht, ben je net in Jehovah? Ja. Ja. Maar je weet wel een camera is. Kom op zee. Oh ja. Nee, maar ik bedoel eigenlijk, Ja? wat is de... Wat doe je, wat ben je aan het filmen? Ja, ik ga een vlog hier. Dat is een soort van videodagboek en dan films en dan vertel ze hoe ze het dwangbest. Ah, oké. Ja, maar ik praat dus ook wel meestal met Frederik, jongen, hè? Ja, nou, leuk is Dan dat zal ik toch? nou ook met jou praten eigenlijk. Leuk is dat toch? Ja, dat is zeker leuk, ja. Wat denk je ook dat we net televisie of zo? Nou, dat vind ik niet. Ik lees laatst toevallig iets over Jehovah's. Ik zei dat we in een serie uitkwamen, hoe Jehovah's of zo. Ja, Videoland. Ja, Videoland, ja. Ja. En dan zei ze vaak, heb ik wel eens vaker gehad van mensen, die zei dan van, nou, dat zei ze Jehovah, dat is werelds of zo, werelds. Oh, ja. Maar zei ze dat ik van camera's dan net of dat net per se? Ja, ik weet het niet, ik ga geen idee, ik zit er net bij, hè, dus ik weet het net. Nee. Het is niet nog een gesloten community te wijzen. Nee. Nee, valt het dan? Dat is al Ja. net zo spannend. Nee, helemaal Oh, niet. Oh, dan stiepen je net en dan praten we net met iedereen toch? Nee, ja, ik weet het niet, ik ga geen idee, ik weet van niks. En iedereen kan komen op onze vergaderingen en dan kan ze weten wat er gebeurt. Dus, Oké, dus het is wat spannender maken dan het eigenlijk is. ja, vanzelf, maar toch sensatie, hè? Ja, ik weet het niet. Ja, Ja, maar misschien, dan kun je er altijd liefje voor zeggen. Ik bedoel, dat ik...
kerk wil, de protestantse kerk wil. Ja, ik heb geen idee. Ja, nee, want ik wou bellen bij je en die kennen wij Oh, dan. ja. En die had hier het jongen en hij zei, Oh ja. ja, hij zei die meisje die er zitten, hij zei ze kennen daar van alle kerken voor zitten. Ze waarom hadden ze hem gaan? Ja, ik zei, u is wat van, dat denk ik. Ja, ik denk het wel. Ja. Misschien toch iets, ja, wat moet ik zeggen, wat geheimzinnig. Ik weet het niet, hè. Maar ik zal een brief opbrengen, want ik moet even een brief opbrengen naar ergens in. Volle nog, maar... Ja, nou, dankjewel. Dankjewel. Zullen we slagen? Ja, hetzelfde, hè. Hoi. Even, ja, de Lange Marktstraat mag gaan. Ik denk dat dat hier is. Tenminste, toen ik een foto zag van waar het nieuwe pand van, in dit geval MF uitzendbureau hier. De Lange Marktstraat 1. Dus ik zal even zien wat dat hier nou is. We are open. Zo het hier nou wezen, want dit is ook een Lange Marktstraat, maar... Waar is dat nummer hier? Een Urban Bistro is het hier? Urban Bistro. Ik vind dat super cool. Echt super cool. Een Urban Bistro. Ik ga echt geen idee, hey. De Lange Marktstraat 1. Oh, ja, zus, ik wil gewoon die brief kwijt. Dat is Sofia's. Sofia's, weet ik volle wat. Weer wel mevrouw, misschien ik die in vrede. Even zien, dit is Junction. Mevrouw, maak je wat vrede? Is dit de Lange Marktstraat 1? Ja. Ja, hè? Ja, oh ja, ja, je ziet al je logo. Ja, MF, zo die mag gaan, MF. Die zit al MF uitzendbureau, dus daar moet de brief in. Maar dit is strijden. Had je hier nou nog een brievenbus van nummer 1? Frame Offices 1. Dat zult al wezen, denk ik. Even zien. Waar heb ik die brief? Waar heb ik nog lid in de brief? Maar. Ga ik nog in mijn af, denk ik. Dat is heel door fraai werden. Ja, ik ga hem hier in hier. Dat is toch weer fraai werden. Ik ga hem hier in hier. Zo? Ja. Nou, dan moet je maar ingooien, denk ik. Frame Office, ja, het is onder de naam Frame Offices blijkbaar. Zo is het hier alweer dingen. Zo'n bedrijfsverzamelgebouw. Ja. Data Friesland zie je direct. Riskadvies. Ja. Wat is voor riskadvies voor advies? Ja. Neem meer risico, denk ik. Riskadvies. Neem wat meer risk in je leven. Nou, hier nog meer voor dingen. Robo. Ik zeg robo, dat is een volle koor, maar dat is robu. Valt daar. Source One Media. Dat vind ik wel heel cool. Source One Media. Zoekvogel. Nou, leuk. Mooie bedrijven dus. Mooie bedrijvigheid hier. Allemaal bedrijvigheid in het pittoreske Leeuwarden. Nice to meet. Grappig. Als in vlees. Nice to meet. Dat is te lachen. Ik lacht je me hier de bal onder de boes. Bal onder de broek. Dat is daar. Zet de bal in de boes aan, dan gaat er iets ook nog goed. Ah, goeie. Jappermol. Dat is natuurlijk, als je wat stellen wil, dan ben je gewoon krijgt wanneer wist van, joh. Dat is eigenlijk de beste manier om iets te stellen. Ja, zo. Dan moet ik weer even naar de winkeldag. Ik wil ook maar naar de winkeldag in. Dat is echt niet goed eigenlijk. Dat is mooi. Mooi. Zo. Zo, ja, zo. Jokt op een reg. Ik klauw me die. Jokt op een reg.
Ik wil het net meer. Oh, oh. Oké. Hallo mevrouw, mag ik je wat vragen? Natuurlijk. Ja, geweldig, maar Ja. ik dacht, hij hoort net koud. Wat? Hij hoort net koud. Nee, zeker niet. Het is een hele dikke panty. Ja, is het zo? Ja. Ik denk, dit is het koud hier. Nee, valt Is- heel erg mee. Ja? Mhm. Is het al een beetje waar om kwarte broek onder de mannen Ik net? vind het van wel, maar ik draag ze ook altijd in de winter. Ja, hè? Ja, Maar waarom tuurlijk. dan? Is dat fijner? Of, Ja, ik weet niet. Het is gewoon meer mijn stijl. ja, hè? Ja, echt wel. En wat heb je nou op je tanden? Want ik zit ook, daar zie ik ook wat glimmen. Het is een steentje. Oh ja, meerdere steentjes Ja, zelfs. Ik heb het nog is een niet eerder zo. vlindertje. Zei je? Het is een vlindertje. Oh, een vlindertje. Ja, ik Ja. zie het nou, ja. Ja. Oh, wat cool. Ja, wel hè? Ja, hoe kom je daar zo bij? Ja, er was een meisje op Insta, ze ging me volgen en toen zag ik dat. Ja, En ik dacht, oh, dat is wel heel leuk. ja inderdaad. Ja. Ja. Het klinkt ook helemaal zo. Ja, precies. En zijn dit dan piercings? Of Ja. niet? Het zit in Ja, mijn hè? huid. Jeetje, doet het ook zeer? Om het tenminste te Nee. laten piercen of niet? Nee, het was Nee? echt een van mijn minderste pijnlijke piercings. Ja. Er zijn er ook nog dingen die je graag zou willen? Ik zou weer opnieuw een septum willen, dat is deze. Ja. En heel veel Wat? tattoos. Wat? Een... Een septum. Oh, dat is zo'n, ja, ook zo'n, Ja, ik zo'n zie dat vaker. zo'n Ja. ringetje daar. Ja. En voor de rest heel veel tattoos. Dat lijkt me ook heel pijnlijk, maar goed, ik heb geen piercing, dus ik Nee, weet het het niet. is echt totaal niet pijnlijk. Nee? Het is 1 seconde dat het even prikt. En Ja. dan is het ook alweer klaar. Zou het mij ook staan, denk je? Sowieso. Ja, zo. Sowieso, Ja? ja. Oké. Zeker weten. Nou, cool. Nou, Yes. bedankt in ieder geval even. Geen probleem. Ja. Nou, en hou het warm zou ik zeggen. Ja, dat zal ik zeker doen. Oké. Hey, fijne dag. Ja, hetzelfde. Doei, doei. Hoi. Ja, dat shirtje wordt wel steeds vaker, hè? Dat is wel vrij populair. Zo'n piercing hier in septum, heet het blijkbaar, septum. Zo'n piercing in de noos. Je ziet het steeds vaker, ja. Ik ga er zelf nog de naaidacht. Het is ik net echt dat ik denk van, nou, dat ik dat nou per se ambieer, maar... Zo zijn piercings, ik ga geen piercings. Hey, I want to be in your vlog, bro. Ja, ik heb wel een. Yeah. Ja, hoe is het met jou? Goed man. Ja? Met jou ook? Waar ben je onderweg naartoe? Ik ben nu onderweg naar Alpha Leeuwarden, want mijn fiets is weggetouwd eigenlijk door de gemeente. Ja, dat gebeurt wel eens, ja. Ja, dus daar ga ik nu naartoe, ja. Had je hem te lang laten staan ergens? Of, Ja, ik had hem eigenlijk 1 dag laten staan. Oh, toen was hij al weg. Ja. Waar stond hij dan? Hier bij het station eigenlijk. Ja, daar mag je voor me niet neerzetten, hè? Nee, klopt. Alleen achter bij het station. Ja. Alleen, net 2 dagen daarvoor had een vriend van mij de fiets achter het station gelaten. En toen was hij gestolen. Dus ik dacht, weet je, ik zet hem voor het station neer. Ook weg. Is Nu is hij wel weg. Maar ja, ik krijg hem wel terug, hij niet dus. het gewoon gratis? Kun je gewoon zo weer ophalen? Of, Nee, volgens mij moet je iets van €20 volgens mij betalen, €25. En dan kan je hem gewoon ophalen. Ja. Dat is wel wat minder, maar beter dat dan helemaal geen fiets. Ja. En waar ga je nu straks naar het parkeren? Ga je er weer neerzetten of ga je er gewoon ergens anders? Nee, dan gewoon achter het station. Of gewoon beneden heb je die 24 uur bewaking, zeg maar. Ja, klopt. Ja. Dus dat scheelt ook wel. Ja, dus nu even met de benenwagen, maar straks op de fiets. Ja. Oké. Nou, goed man. Hey. Nou, succes hè. Is goed, dankjewel. Ja, jij ook bedankt, hè. Fijne dag Ja, verder. hetzelfde. Hoi. Ja. Oh ja, ik zoek nog even weer naar de winkel. Ja. Ja, gaan we de... Zo, gaan we vol hier. Oh, pardon. Hè? Weer een schilder in zo weer. Ah, goeie. Ja, mooi hè. Iets nog wat mooi schilder hier. Ik even gluren. Even gluren bij de schilders nou. Ah, goeie. Nou, dan kunnen we nog weer omrennen. Vond je nou een leuk filmpje? Dan ben ik blij. Dat is een mooi filmpje vond. Dat vind ik echt leuk. Want daar maak ik het ook voor. Zodat de mensen een leuk filmpje vinden. Ja. Kerst natuurlijk voor kiezen om die te abonneren. Dat kerst wel. Dat is een keuze en die is mijn kerst. Het goed natuurlijk net verplicht. Maar ja. Shit.
Oei. Ja. Ja, ja, ja. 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 Ja, de Wiener krijgt hem. Ja, klopt. Ja, krijgt hij meer. Krijgt hij meer. Wat is dit nou dan? Dus hier is een bepaalde. Ja, het is weer een verzezen. Vereniging, ja, een soort van beeld. Hè? Beeld hier. Aangeboden door de Vereniging voor Volkshuisvesting aan de gemeente Leeuwarden. Dit dus. Dit soort van, ja, wat zullen we zeggen, keusdruk kan je het nemen. Maar op een manier is hier wat met het keusdruk. Ja, er lijkt een jas of zo. Er lijkt hier een trui. Er lijkt een vuilnispoeder uit troep. Mijn schoonmakers zijn al hier. Nou, dan ben je joh. Kinderen, wat is dit nou? Pat joh. Heel vreemd. Heel apart. Ik vind het gek. Ik vind het vreemd. Ik vind het gek. En ik vind het net te passen. Eigenlijk. Ja, ik zeg wel. Ik denk waarom hier met de auto's hier is ik geen zag. Oh, hier dat ik nog de kant uit. Ja, ja. Raceschool Friesland. Ja. Jup. Nou jongens, ons in. Hoi.